Wij zijn het TU Delft Hydromotion Team en we zijn hier aan het testen met onze boot. Dit doen wij in Drimmelen. Het speciale aan deze boot is dat deze vaart op waterstof en het is ook een draagvleugelboot. Dat betekent dat de boot volledig uit het water kan komen bij voldoende snelheid. Wij kiezen als team voor waterstof omdat dit een hele duurzame manier van aandrijving kan zijn. En we willen laten zien dat het ook in de maritieme sector gebruikt kan worden. Het doel is om de Monaco Energy Boat Challenge daarin mee te doen en dan de Open Sea-klas te winnen. De samenwerking met Dormer Pramet bevalt ons heel goed. Met behulp van hun tools hebben we de aandrijving voor de boot gemaakt en ook de foil-actuatiesysteem. En dit maakt het dus mogelijk om met de boot te gaan varen en te foilen. Dormer Pramet draagt bij aan ons project door het leveren van gereedschappen en kennis. En door onze probleemstelling aan Dormer Pramet voor te leggen, zijn wij heel vrij in het ontwerpen en produceren van deze onderdelen. We gaan nu naar de achtercompartment, waar de aandrijflijn en de high control zit van de boot. En ik neem jullie graag mee. Dus kom mee. Zoals je ziet, dit is de rear compartment. Maar bestaat eigenlijk uit 3 onderdelen, waar allemaal Dormer Pramet producten voor gebruikt zijn. Dat gaat om de high control, de aandrijflijn en het stuursysteem. Het is allemaal van aluminium gemaakt, bijna allemaal van 775. Dat is een heel sterke soort aluminium. En dat helpt ons allemaal licht gewicht en toch sterk genoeg te zijn. Om deze onderdelen te maken hebben we van Dormer Pramet een hoop gereedschappen gebruikt. Voor de freesoperaties hebben we voornamelijk mantelkopfrees, vingerfrezen, boren en tappen gebruikt. En voor de aandrijflijn, dat gaat natuurlijk voornamelijk om assen. Daar hebben we gebruik gemaakt van de snijplaten, zowel met radius als zonder radius. Om ons product snel, maar toch met een goede afwerking te krijgen. Om stabiel te kunnen foilen hebben we 3 foils nodig. 2 voor en 1 achter. Net hebben we achter gezien, de height control daarvan, dus die het aanstuurt. Maar voor in de boot hebben we die bijna identiek en die zijn gespiegeld aan beide kanten. En hiervoor zijn ook heel veel tools van Dormer Pramet gebruikt. Hetzelfde als achter hebben we hier ook hoge precisie en hoge stijfheid nodig. En een goede surface finish om alles smooth te laten lopen. Nou, het onderdeel is zo belangrijk omdat het hoofdmechanisme is voor het foilen. Dus dit kleine onderdeel wat je hier ziet, tilt de hele boot uit het water. En naast dat hij uit het water wordt getild, zorgt hij er ook voor dat het stabiel blijft. En dat is best wel een complexe combinatie, vooral als je kijkt naar hoe compact het is. Ja, ik had zelf een hele goede ervaring met het gebruik van de producten van Dormer Pramet. Het product had een hele lange standtijd, ze gingen makkelijk door het materiaal heen en ook daarbij snel door het materiaal heen met toch een goede service finish. Wat onze productietijd enorm heeft kunnen versnellen.